Epke Zonderland laat het us op een grote vlagen ta als wij in Rotterdam bij Ahoy onkomen. Hier moet het gebeuren. Hier in eigen loon moet hij wereldkampioen worden. De druk op Epke Zonderland is enorm. We treffen de familie in de ontvangsthal. Er is spanning, dat zeker. Maar de familie Zonderland had er alle vertrouwen in. Al zit het in de finale alweer wel heel dicht bij elkaar. De herste Sais, die zat dicht bij me aan zitten. Dat het heel moeilijk is om te zeggen, nou ja, wie komt er nou straks boppen druwen. Sportpaleis Ahoy Rotterdam bij de wereldkampioenschappen turnen. Hopelijk heeft er een goede dag. Want ja, dat is het. En hij mij cheerleader. Het is gewoon volle bak. Hij gaat volle moeilijke turnen nog en hoopt ik in de uitvoering wat beter te turnen. Dus ja, hij gaat alles of niks dan. Ja. Ik ben zo zenuwachtig. Doe ik? Doe ik? Nee. Ja, verschrikkelijk. Uit Nederland, Epke Zonderland. De eerste die het onder het hegerek in actie komt is de Chinees Uematsu. Maar de turner die het als tweede in de finale kwam, valt en is daarmee gelijk uitschakelen voor een medaille. En dan is het de beurt aan Epke Zonderland. Ik heb wel vertrouwen dat het met Epke goed komt. En welke score is goud? Ja, maar het was 16 punten. Ja. Epke zet een voortreffelijke oefening deel. Het is wachten op de jurywaardering. En Epke krijgt 16,033 en de reacties van de familie, dat zijn genoeg. 16 punten, dat zou toch genoeg wezen moeten voor een medaille. Maar ja, welke kleur? De Chinees Feng en de Amerikaan Brooks en Leva bieden haar een stikken op de score van Epke. En dan is het de beurt aan de Duitser Fabian Hamburgen. Hamburgen scoort met 15,966 leger als Epke. En Epke is dan verzekeren van een bronzen medaille. En de volgende turner, de Duitser Philip Boy, hij redt het net op. Hij komt net onder score van Epke. En de enige die het Epke dan nog van een gouden medaille oorhoren kan, is de Chinees Chenglong Zhang. De oefening van Zhang had een hegere uitgangswaarde als die van Epke. Dat scheelt 2/10. Maar er zitten al wat lietse slordigietjes in de oefening van de Chinees. Er is spanning bij Heid en Mem, bij de broers Herre en Johan, maar vooral bij Epke. Krijgt Zhang een hegere jurywaardering als de 16,033 van Epke? Het antwoord is ja. Zhang krijgt 16,166 en wint goud. En Epke Zonderland moet voor de tweede keer op Riegen genoegen nemen met het zilver. Ja, ik had net verwacht dat de Chinezen wel heen komen. Je zou toch minder strak in uitvoering. Maar goed, in een hele goed gevaar. 12-9 dan heb je nog. Dus dan wint hij het op, maar ja. Balen, jammer. De teleurstelling in het kamp Zonderland is enorm. Maar als de beide broeren elkaar in de catacomben zien komen,
dan is er alweer gauw het besef dat een zilveren medaille in dit geweld een prachtige prestatie is.